Zisa nou? Zisa, wat gaan aan? Afstillelijk. Ja, Zisa. Zisa, weet je haar zo? Ik stel wel de hazen mee. Ja, Zisa, ik heb nog nooit zo aangehouden bij mijn leven. Zisa, sê my wie jy jou so? Wat is dit? Ja, kom maar zo lekker, sis. Hij niet meer. All of the sudden, boom, boom. Hier sprong schoon maar aan de t-shirt. Ja, grazen ze het. Ja, Zisa, waar is jou een boots? ik heb allemaal mijn poetsen. Allemaal mijn kooszak. Kun je trekken met haar in. Plek, bewol. Die zon schijnt vandaag hier, maar hij schijnt niet morgen daar. Zisa, kry skoon maar jou nie nou oor hy rupse skoppery nie. Wat is dat, Ik heb al gegeven. Ik heb een schoenmaal met die boets geschopt. En nou komt hier ze mee bij die werksplek. Mijn hart is weg. Zisa, hoekom het jy nie vir hulle jou 4 hoeke styl gewys nie? Waar zijn 4 hoeken? 226,10. Die staan niet meer zo. Ek dog aan jy sê 8. Ik sta niet meer vol in die. Ik sta niet meer vol in voor en toen. Ik sta nog vol in terug. Ik heb niet zo aangedaan op mijn milieu. En zus is gewoon ballekken. Ik ballekken. Ben je altijd bij mijn ogen te gaan? Dat wil ik je grazen. Mijn grazen. Mijn stiebel. Mijn handen. Mijn veren. Zisa, jy kan weer vir jou 'n Jack Russell of 'n Rottweiler kry. Hier kom nuwe produkte. En dit is niet meer goed wat uitgekomen. Maar ik zoek mijn stiebel, mijn goede goed, mijn vader goed. Zisa, is klomp stewels. I know, but that one is good for me, it's right for me. I love it. Nee, Zisa, hier kom Kaap stewels, Johannesburg stewels. Jy kan vir jou een kry, Zisa. Hij moet dus weg. Moet ik hier grazen wat lucht bevindt, tussen kilo's is lucht. Nou moet ik zwaar raken, dat nog als op een woensdag. Mijn een been net nog tegen. En dan zo mooi. Wow, ik heb nog nooit iets grappig voor me. Wat zoek allemaal van mij? Zisa, wil jy nie maar jou goedjies pak en na mamma se huis toe nie? Wat zo goed. Mijn bagasie. Mijn woorden. Ai, even. Wat is dat ik aan mijn woorden allemaal gezegd. Je moet nooit plek maken voor haar vrouw niet. Zoals je zaak moet uitgestrekt worden. Je grazen moet vanavond een family meeting zetten. You must say if he is for me or for his mother. But if he is for his mother, he must go up. I will throw him out of my life because liever bang Jan als twee Jan. Ik wil nooit. Ja, ik wil. Jij kappers moeten we zomaar. Je moet je nog kijken bij couranten en zeggen. Zie dat je zo'n tijd over je staan vast. Ja, dan nog vast staan. Hij voelt zijn arms. Zie dat. Hij moet mijn bagage pakken. Hij moet mijn bagage. Dan weet je waar dat wordt een wijn.
Ai, Ziza. Sien jy nog iets aan my wees eerlik? Roer jy nog iets aan my body of as jy wil 'n pap van my? Sê aan my trilla wees, man. Ziza, jy loop aan op jou rimme. So jy wil sê my dink is so. Sê aan my Ziza, jou kilos is man of jou kilos is wag. Jy dink is allemaal verstaan. Gaan jy weer aan die man van my dier, man. Dan mijn hart om zijn was juice en dan gaan we wachten. En dan gaan we helemaal met waar graag op. En je is toch wel lekker.